Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Dennenbeek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand en Ons Huis Reuver. En welkom terug bij deze uitzending van Limburg Vandaag. Een hele bijzondere uitzending van Limburg Vandaag ten tijde van Jean Enemie. En al zijn dingen die hij heeft gedaan als muziekproducent, maar ook als muziekmaker. Hij was onderdeel onder andere van de Walkers, je hebt het gezien, voor de reclame. Maar hij speelde ook een belangrijke rol bij Carbon. Jan Hendricks bij ons aan tafel. Want ja, als we het hebben over Carbon, dan hebben we over de allereerste LP, hè? Witse nog Kumpel. Ja, zeker. En daar heb ze zelf ook mee gedaan, hè? Ja, ik had ook een liedje gezongen erop. En het tweede ook. Maar dat is niet mijn vak, hè. Het is niet te doen. Dit is echt een tekst schrijven. Daar gaan we het straks ook nog eens over hebben, over dat geheel. Maar toch even terug naar die Carbon-periode. Het was de eerste streekzang-LP. Want ja, in die tijd ging het niet weer dan een gemiddelde troubadour dat hij over het Limburgs landschap en de kapelletjes en de kerkjes en dat soort zaken. Hij was eigenlijk toch de eerste kritische groep. Ja, nou, kritische groep. Herman Veugels was een echte kritische troubadour. Dat was nog een uitzondering, hè. Voor de rest gewoon inderdaad voor wie schoon als Limburg is en dergelijke. En toen had ik zo, als leider van de Walkers, zoveel successen geboekt en ik had hem een keer geïnterviewd. En mijn laatste vraag was Jean, waarom had hij nooit in Limburgs gedaan? Er zitten allemaal Limburgse jongens. Ja, dat is niet ons genre zitten. Maar toen had ik me aan het denken gezet en die had hij me gevraagd, ja zitten. Want sommigen een leuke Limburgse tekst kunnen helpen. We willen veel best een Limburgs liedje. Dat waren aan het goede adres aan de Limburgse teksten. En toen zei hij, ja, kan zo één maken? Ik zei, nou, weet ik niet, ik had nooit gedaan. Maar toen ben ik gaan zitten zoeken me geschreven. Kumpelscheng, dat had dikke heng. En, ja, en toen gewoon, ik zag niet handig uitvoeren. Misschien is het nou een leuk carnavalsliedje. Ja, laat me eens kijken. Nou, Kumpel. Dat is toch geen carnavalsliedje. Dat drukt de ganse dramatiek van de mijnstreek op dit moment, die gewoon gesleten, hè, die koelen. En dat kunnen ze er dan nog meer van maken. En zo is het begonnen. En toen ben ik geschreven en hij is gaan componeren en die andere jongens ook. Ja, en zo is in ieder geval Carbon geboren. Ja. Hij zou daar eigenlijk die tijd voor. Want hij toen wel heel erg druk met de Walkers en met muziekproducenten. Nou, de Walkers waren toen aan het aflopen. Toen kwam de Press als vervolg van de Walkers. En in die periode zorgden we dat ook. Ik zag het sowieso als een vrije tijdsobject en Jean ook. En eigenlijk was de bedoeling, nou, we van een mooie, want er worden nog langspeelplaten, en voor een mooie hoes aan, prachtige foto erop, en van binnen ook nog teksten en zo. En die liggen zo in de winkels, nou, dan zijn we tevreden. Dat was het doel. Ja. Dat zo'n knallen zou werden, dat had we toen gar niet gedacht. Ja. Carbon, dialectmuziek, uit 1976, Witse nog Kumpel. Laten we even teruggaan in de tijd. Dat berg daar gewoond, met zijn glinsterende hoed, in het leed van de lamp op zijn pad. Maar dat koelman de wet, voor een eind van mijn schip, ligt de berg heen door mij in dat blad. Ik heb me gehouden, de hammer en de wiel, en ik hoop niet om dan weer te rennen. Nu stiel, in de berg gestoord, ik bandje niet kling, ik hoop tegen alle goal, en ik breek tegen alle steen. Je spuit de gang, en dan spant zich de bros. En dan snapt zich de schuimhammer vast. Dan drieft hem de rozen de betel erin. Ja, dat koelmanens vloeken met spas. Doe klotskop, doe brengel, doe stiekbottenko. Wilst du dich voor mij niet verheugen? Er zal een zee weer de sterker is. Ik maak de ging tussen de heugen. Ken me goden, de hammer en de wiel. En ik hou die om de middelen. Nou je stiel, geen berg en de stoers. Geen bankje, ik kling. Ik hoop tegen alle goal en ik breek tegen alle steen. 1976, dus nog Witse nog Kumpel. Je hebt dus alle liedjes zelf geschreven, Jan. Maar ja, Jean dan ook kritisch in of vond ik gewoon alles goed van dich? Jean vond het fantastisch. Dat had geen woord van kritiek geuit. Ik hou kritiek, want dan zag ik ga het verder zetten. Ik had het gecomponeerd op dat nummer. Ik nummer gaat naar de Schouwburg. En dan kom ik naar toe en dan hadden we zo'n demobandje. En dan draaide hij en vind ik het niks. Ik zei, wow. Wat had ze nou tegen die muziek zitten? Ik zei, ja, een beetje poppy. Ja, zette, wat wil ze nou? Dan wil ze toch schrijven voor de koelie. Ja, zette, moet ze dan met 10 intellectuelen in de Schouwburg zitten met opvloerste ogen naar een van een luisterliedje? Of wil ze de muziek van de koelie, de tango, de wels? Ja.
boing, ik denk, daar had ze wel wat geleerd, Hendricks. Ja. Maar wij hebben dan nu de relatie met de mijnwerkers in de tijd van Carbon. Jean ook zelf? Heeft er een relatie met de mijnwerkers? Dat niet? Nee, zo niet. Ik kom uit de mijnstreek, ik kom van Heerlen. Toen de tijd de metropool van de mijnstreek genoemd. En alles in het begin van het Klingsava, de nonkers, de buurlui, alles. Kinderen op school, de vaders van Deun, alles werkte op de koel. Ik word dus gepokt en gemazeld met verhalen over de koel. En omdat die mijnen toe gingen sleten, had ik als journalist veel interviews gehad met lui die werkloos worden. Dus ik proefde de enorme verdriet van veel oude koelui. En dat alles, toen ben ik wel nog gerecht gekomen met Louis VI, dat in de stiel, hoe steekt in de stiel, wie hoog is in de stiel, en wat is een Abraham en wanneer gebruikt ze hem, al die technische uitdrukkingen, allemaal goed gecheckt. En uit de mix is dus, komen die teksten als het ware vanzelf. Ja, ja. Prachtige titel voor Carbon, hè? Een prachtige titel en een enorme appreciatie van de koelie. Die houden eigenlijk, zeker de laatste jaren, weer alles maar sloten en alles weggestuurd wordt. En het idee dat ze waardeloos worden. En wie die plaat komt, hey, kijk eens daar, dat zijn 4. En dat komt geweldig. Dat was een groot op. Ja. Welke herinnering heb je zich nu aan Jean in die tijd? Ja, daar had ik zoveel herinneringen aan. En dat begon in die tijd en van samenwerkers zijn verdikke vrienden geworden. Later hadden we samen een praatgroep opgericht, een debatingclub. Dat nu nog besteedt al 30 jaar. En dat debatteert moet ik dat dan zo zeggen? Debatingclub? Ja, dat is een dik woord, maar iedere keer moet iemand zijn verhaal houden. En dan kreeg ze een discussie over en dan kreeg ze de verhalen schrijven. Dat Giekeren zo gaat verteld wat de laatste 2 maanden beleefd had. En dat is echt swingend. En zo wordt een van de stimulerende krachten. Hè. En ik hoor een goede wandelvriend van ging om altijd wandelen. En dan stonden voor de deur, belde hij aan. Goedemorgen Jan, we gaan van de touw. Ja, ik mis hem ontzettend. Ja. Iedere dag nog. Ja, toch heeft er dit jaar geleefd met de vastelovend op een indirecte manier. Ik kondigde er straks al aan, want we kennen het allemaal van Fabrizio en Jackie Bagge. Maar het is niet van hun. Zullen we nog even één keer het terugpakken? We gaan terug naar 1976. Dit wordt het origineel. Alle ballen, moet het oma, moet bevallen. Alle ballen, hakken takken, oma heeft het weer te pakken. Hakken takken, alle ballen, moet met oma, moet bevallen. Oma dokter, kom met gauw, want mijn opa al blauw. Hakken takken, takken, zo. Hakken, takken, ballen, ballen, mijn oma moet bevallen. Getekend Jean en Jan. Kom op. Nee, niet getekend. Ik had toen getekend met Luc van Doorn. Dat was mijn artiestennaam, zullen we maar even. Norm de Plume. Hè? Ja, maar dit zijn toch geen teksten? Nee, dat waren nog geen teksten. Het was gewoon uit balorigheid. En die tijd ze die ganse schuif van Hollandse poepie liedjes van André van Duinen, noem ze maar op. En de worstjes op de borstjes, of de charme, dat is zich kapot vuur. En toen dacht je, dat kunnen we wel bij met hakken, takken, ballen, ballen. Mijn oma moet bevallen. Ja, toch eens... mijn dokter, kom eens gauw, want ook mijn opa wordt er blauw. En deze onzin. Maar goed, daarom moet ik het ook niet met onder mijn naam moet gebruiken. En zo ook niet. Ja, Telstar heeft het wel uitgegeven. Het was toen niet zo'n succes. Tot dit jaar dan. Wat deed dat met zich? Ja, zeer verbaasd. Het verleden houdt me in al weg. Ja. Zijn er nog meer van dit soort geheime nummers uit het Jan en Jean tijdperk dat we ooit nog met zo'n gaan zien of horen? Ik denk het niet. Maar ja, dat wisten we nooit. Oké, goed. Ik bedank je voor het openhartig gesprek, Jan, over de tijd van Carbon en natuurlijk het mirakel van hakken, takken, ballen, ballen. We gaan nou immers angst een belangrijke rol in het leven van Jean heeft gespeeld. En daarvoor gaan we skypen met Beppie Kraft, die op dit ogenblik in Spanje verblijft. Maar we hebben een hele mooie verbinding met haar. Dag Beppie, wie is het weer daarachter? Het is hartstikke warm mee, 130 graden. Ja, kijk, maak ons maar jaloers, zou ik zeggen. Maar we gaan het niet hebben over het weer, we gaan het hebben over Jean en Doen relatie. Die begon eigenlijk al in het verleden. Hè? Want ja, Jean is een van de grondleggers van Milestone. En later bestichtte ook gaan werken in de directie. Wie was die relatie met Jean? Dat was fantastisch. Dat was Jean is mijn mentor geweest. Die heeft me eigenlijk dat heel vak geleerd. Maar ik was Jean al van bij Telstar natuurlijk. Want ik werkte, zong bij Telstar en ik deed daar de muziek graveren, wie dat dan het. Dus ik kost Jean natuurlijk al jaren. En wie Jean een keer gaat aannemen, ik weet ons van Milestone, heeft hij me eigenlijk gebeld en gezegd, Beppie, vindt het gaat? En nou ja, maar ik heb natuurlijk ontzettend veel aan Jean ook te danken.
Want op dat moment, wie Jean me daarvoor belde, toen wou hij eigenlijk stoppen met Milestone. En toen wou eigenlijk iedereen zo'n beetje stoppen. En toen kwam Jean op het idee om mij aan Connie Peters te koppelen. Jean zag toen eigenlijk, nou ja, als twee lui dit kunnen voortzetten, dan wist hij en Connie dat wel. Ja, nu zei ze eerder in een ander interview dat hij eigenlijk toen een grote vriend is geworden, maar qua karakter wordt je toch totaal verschillend. Je wordt eigenlijk opponenten van elkaar qua karakter. Gek, hè? Nee, dat klopt niet. Nee, helemaal niet. We waren helemaal niet opponenten en tegenovergestelde. Nee, we waren zelfs heel gelijk gestemd. We hadden dezelfde interesses. Jean had interesses in dat, ja, er is meer tussen hemel en aarde. En dat had hij dus ook. En ja, dat is eigenlijk, hoe we er altijd over bezig waren. Ik weet zelfs Jan Hendricks dat hij er ook altijd met Jean over bezig was. Maar wat Jean voor mij betekent heet, en nog betekent, is dat hij mij het vak geleerd heeft. Jean heet, wie je mij dat vroeg, wil zich dat niet voortzetten met Connie Peters, heb ik gezegd, ik ken er niks van. Ik ken alleen maar de kant van de artiest. En Jean heeft toen gezegd, nou, ik leer dus de andere kant. En dat heeft hij gedaan. Die heeft me inderdaad altijd met raad en daad bijgestaan. Ik mis Jean nog iedere dag. Ja. Wat had er muzikaal voor dich betekend? Jean had altijd leuke ideeën. Jean had altijd aparte ideeën. We moesten dat eens proberen. En ging dat eens doen. Dan kwam met artiesten die ja, leuk waren. Maar uiteraard uit zijn verleden, Carbone verleden. Ja, Jean was een vraagbaak op alle gebieden. Nu hebben ze ook samen eens een keer een duet met hem gedaan op de cd Beppie en Vrung. Samen met Jean Abraham en Saar heette dat nummer. Mogen we er even naar luisteren? Ja, oké. Ik weet nog goed de eerste keer dat ik dich zag, het waren hier, dat is lang geleden, zo lang geleden. Als een lach op die gezicht, ik zag die stonden, keek ze naar mij, dat is lang geleden, zo lang geleden. We zien nu Abraham en Saar, maar we houden van elkaar nog even van. Ja, Beppie, wordt toch een bijzonder nummer, hè? Heel apart, heel apart. Ja, dat was ook een idee van Jean toen, dat liedje. Ik heb een liedje, moeten we samen zingen. Ja. Dat was dus gewoon, ja. Was hij een enorme artistieke denktank? Ja, Jean had altijd geweldige ideeën. Maar Jean heeft mij eigenlijk, ja, behalve dan boete de muziek, heeft Jean mij altijd terzijde gestaan met vraagstukken over auteursrecht en contracten. Jean was een autoriteit, en niet alleen in het Limburgse, maar een autoriteit op dat gebied. Die wist er ontzettend veel van. Wordt ook heel dikwijls ingehuurd bij door grotere maatschappijen als er meningsverschillen over waren. En Jean heeft me eigenlijk dat vak geleerd. Het vak van, ja, wie zit dat met rechten? Ja, dus zij zich missen nog elke dag. Wat missen dan nu het meest? Ik heb niks vragen. Ik bedoel, er blijven altijd allerlei vragen op dat gebied. En ik denk heel dikwijls, god, moest ik eigenlijk even aan Jean kunnen vragen. Dingen die me kort bijkomen, die is er niet aan iedereen verteld. Die vertelde niet. Jean was een echte vriend. Nee, dat kostte alles aan vertellen. Ik kon aan Jean alles vertellen. Ja, en hij natuurlijk alles aan dich. Ja, vrijwel alles, ja. Ik wist ook heel veel over Jean zijn zielenwoerselen, ja. Oké, Beppie, bedankt voor de reactie en ik wens je nog een prettig verblijf achter in het uitermate warme Spanje. Ja, je komt bijna terug, hè? Bijna komt ze weer terug, uiteraard. We kennen niet zonder dich. Rond 11 november ben ik er weer. Oké, tot dan, Beppie. Tot die tijd. Goeiedag in Spanje. En we zijn weer terug in de studios van TV Limburg in het Retailpark in Remun. Jos Huismans, hartelijk welkom. Een aparte periode geestig belichten, want hij is ook actief geweest op Radio Jean. Vertel me eens. Ja, Jean heeft eigenlijk alle facetten van de muziek gekend, dus daar hoort ook het radiogebeuren bij. En sinds begin 80 jaar heb ik met Jean een bedrijf gehad die een lokale radio hadden. Managed in België. Ja, want lokale radio, dat is dan meteen automatisch Belgisch, dus niet in Nederland. Maar ja, voor niet zomaar een zender nummer gaan. Nee, dat zijn er verschillende geweest. Begin maar in Laanaken, CRM heette dat. Jean bedacht daar formats voor en daar kost hij zijn ei kwijt. In een format is bepalen wat er
aan muziek gedraaid wordt op die zender. En daar had er heel veel aandacht voor dialectmuziek. Dat was zien een invloed, zodat er ook wat achter de gordijnen gebeurde, ook voor de gordijnen kon gepubliceerd worden. Maar hij had dus eigenlijk invloed op nieuw talent op deze manier. Klopt, en er kon op deze manier ook de hand erin hebben om te bepalen wie diks en wat gedraaid wordt. En wat wordt dan de gave dat de koos veulen wat groot wordt en minder succesvol wordt? Ja, ik denk, en dat kennen zijn collega muzikanten beamen, Jean heeft altijd een neus gehad voor aparte en leuke en catchy melodiekjes. Hij kost van tevoren als een van de weinigen bepalen van nou, dit heet hitpotentie of niet, wat op zich heel lastig is. Ja, alleen als ik dat dan associeer met vrije radio, dan associeer ik dat ook met vrije jongens. Wordt dat ook zo een? Wordt een vrije jongen wat daar aan gaat? Creatief? Ja, Jean was zeer creatief. Het was ook een plek voor zijn humor kwijt kost. Want Jean was erg geordend, maar ook humoristisch en heel erg secuur. En die combinatie is sowieso uniek voor een muzikant. Ja, we worden dus actief bij vrije radio, daarmee hebben ze hem samengewerkt. Wat heeft er dicht metgegeven eigenlijk? De bewondering van boer de tijd van dan haalde wieveel dat er kost verzetten op een dag. Want ik maakte hem ook met als ze bezig waren met een project van carbon, bijvoorbeeld de bokkenrijers. En ze zien wieveel oren dat er daarin stak om de voorbereidingen, de wetenschap te leren kennen om een cd te maken. En daarbij luister vooral. Ik ben even de vraag kwijt. Wat er dicht heeft geleerd, laat ik hem iets anders formuleren. Wat heeft er dicht metgegeven? Lange werkdag, dat zei ze al. Oké, dat is één. Dat kan je niet voorstellen. Dat is een groot voorbeeld. Maar... Nee, toch wel alles tot op het detail te leren respecteren. En ook op een andere manier naar muziek te luisteren en alles anders te bekijken. Ja, actief geweest in het kader van de vrije radio. Besteedt dat dan overigens nog, de vrije radio in België? Ja, dat is ons heel veel. Maar die boeveervergewerk of TV-beheer, dit is helaas ter ziele. Ja. Ben je nog op andere manieren tegengekomen in hun carrière? Ja, ik heb in het begin vroeger, in 7 jaar, heb ik een platenzaak gehad in Maastricht. En toen Jean begon met zijn collega's, Marl Stone, toen heb ik Jean leren kennen. Ja, als we nu eens terugkijken naar, heb ze als gast de uitzending bijgewoond, heb je gezien de Walkers-periode, heb je gezien de Carbon-periode, heb je hem gezien als pap, als vader, als broer. Hoe heb je hem gezien? Als collega? Of? Nee, als vriend. En ik denk dat voor iedereen die Jean koos, was Jean op de eerste plaats vriend. Ja. En heel erg behulpzaam, heel erg sociaal ook. Ja, en als je kijkt naar zijn muzikale carrière, wat vond je dan toch wel het hoogtepunt? Had meerdere hoogtepunten, omdat er in heel veel stadia van projecten zat ertussen. Dus ik kan niet zeggen, Carbon is natuurlijk een landelijk een hoogtepunt geweest waar iedereen jaloers op zou kunnen zien. Maar ik denk dat het talent van Jean zat ook in klein dingen, die niet boven komen drijven, maar die heel belangrijk zien om te kunnen creëren. Ja. Dat was gewoon fantastisch geworden. Ja, hij heeft toch wel een erg opvallende stem, hè? Als muzikant. Ja, klopt. Maar dat is ook heel in zijn voordeel gewerkt, hè? Dus zo was meteen dat het Jean was. Ja. En Jan Hendricks met name heeft dus ook dingen geschreven die hem op het lief geschreven waren. Hè? Als de Berghuurs of dan komen we toch weer bij Carbon. Dan zeg je dat is Jean ten voeten uit. Ja. Verder, de Walkers worden een Moosem Skiffle band. Daar hebben we nog een opname van. Heinrich was a German with Germans all around, which wasn't so surprising, 'cause he lived in a German town. He heard about those coffee shops across the borderline. Friends said they will catch you before you back to the River Rhine. No one knows what really happened till this very day, but I always shall remember the words he used to say. Scheißegal, scheißegal, if it stays good like I hope it will. Scheißegal, scheißegal, if it stays good, it's scheißegal. Shaggy owned a coffee shop in a quiet border town.
people came to see him from many miles around. Heinrich from that German town with Germans and all that. He entered into Shaggy's shop, said hello and tipped his head. Heinrich asked Shaggy, good friend, what have you got? And he replied when Shaggy asked, hash or weed or what? Scheißegal, scheißegal, if it's tasting good like I hope it would. Scheißegal, scheißegal, if it's tasting good, it's scheißegal. Muziek van de Moosum Skiffle Band. En dat was de muziek waar Jean in ieder geval het meeste van heel. Jos, alvast bedankt voor de komst naar de studio. En ja, ik ga deze hele bijzondere uitzending wel afronden natuurlijk met de familie. Maar ik heb daar toch wel een paar aanvullende vragen. Fien, ik ben er straks begonnen om te praten over zijn vastelavond. En ja, hij was wat prins van Itteren, is er een keer geworden. Maar wordt het dan ook een echte vastelavondsvierder? Bert Salde in het begin zei van, nou, hij was meer de man van de bühne. Ja. Jean vond carnaval leuk als er op de bühne stond. En ik hield niet van carnaval. En familie van mij bijvoorbeeld wel. En dan kwam dat heel goed uit. Zij kon ze uitgaan en ik ging dan babysitten, want toen hadden we Sylvia nog niet. En kijk, de kleindochter begint te zeuren. Nou, de kleindochter is een schat van een kind. En dat is nog een bijzonder verhaal, want de hebt er straks al verteld dat Sylvie is een beetje genoemd, omdat ze tegen ook vroeger de pap Sylvie werd genoemd. Maar er heeft nog het gebeuren gerelateerd aan pa. Ja, we begonnen ook zondag laten deupen. Het wordt er nu toch niet van gekomen. En toen dacht ik, ja, als het nu dan toch ervan moet komen, dan doen we het zondag de 14 oktober, omdat dan mijn pa symbolisch 75 jaar zou worden. Ja. En ze weet wie het ze moet, hè. Ze wil graag een snoepje. Dus ik zou dat ook bijna een goede afronding vinden van de show. René, was er vroeger ook zo... wist gewoon wat ze wilde, dus dat was een familietrekje. Nog een familietrekje. Van Jean en mij wel, ja. Ik wist precies wat ik wou. Ja, absoluut. Oké, dat vind ik een hele mooie afronding van deze hele bijzondere uitzending. Nou, ook ze een snoepje geven. Ik denk dat ze precies met wordt gehouden. Ik wil u hartstikke bedanken voor de komst naar de studio's. Bedankt voor de openhartigheid. En de kijkers toes, bedankt voor het kijken. En binnenkort weer een nieuwe aflevering van Limburg Vandaag. Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand en Ons Huis Reuver.